drank bezwijken. Mocht ik naar de donder gaan, laat dan op mijn grafsteen prijken. Hij kon niet meer op zijn benen staan. Hé, onder wie heen. En dan vlak erbij met de gangen doet. We hebben een andere kant. Achter, hier. Oké. Wat voor een. Is dit nou ouderwets visje? Dit is ouderwets visje. Waar begint lekker een beetje op te likken. Die juster wat een mooi waar aan hier. En waarom doe je hem dit? Nou ja, voor jou een plezier eigenlijk, maar ook, ik om een oude vis daar niet onder de knibbel te krijgen. Ja, wat rond te hebben, hè? Ja. Dat kan wat rond te hebben, hè? Ja, nou doe je mooi aan een wedstrijd. Wat voor wedstrijd is dit? Een wedstrijd die de heegste bezomming ophaalt van de vis wat we vangen op IJsselmarkt en een onderzeil. Klopt het, dat is toch nogal wat moeite die je gaat om hier mooi aan te kennen? Ja, klopt ja. Ik heb vorige week, we zijn wazi, een paar dagen van tevoren heb ik nog bellen. Van Saf van Bernhard heeft nog een plakje aan boord. En ja, hij zei, ja, bent altijd welkom. Nou, ik zei, dan bel ik morgen even en dan zend ik wat vrij krijgen en dan bel ik me wel even van hoe en wat. Dus toen heb ik het vliegtuig gepakt, hierheen. En nou hier aan boord, een week lang. Het vliegtuig weer mooi. Barcelona. Ja, heel wat oors. We hebben daar Middellandse Zee, strand, mooi waar. Maar dit kennen ze daar net nog. Dit is wel mooier wat dat betreft. En waarom vliegt hij in Hilmdorf vanuit Barcelona hier uiteindelijk naar de IJsselmar om visje te kennen? Ja, dit is het mooiste wat er is. Zo, ik ben gek van ziel. En hier moet het visje op een ouderwetse manier. Doen we alles met mankracht en ondertuig. Dus wat je maar kan zien hebben, van de joon voor de netten weer ophellen. We ook helemaal geen motor, nee, ondertuig erheen, druk plukken. Maar ik werd de netten oer zetten en ondertuig weer heel liggen. Hij zit er omheen, jongens, om een kluivenboom. Je ziet de beheersing van je boot en de netten en het ziekje naar de vis, dat is ja, er zit een heel zieltechniek bij om te zorgen dat je goede vangen krijgt. Je leert je boot heel goed kennen en als je normaal voor plezier heeft met je boot of varen van A naar B. Je moet er nou heel goed ding met je boot uithalen. Op een zeemansgraf staan nooit geen rode rozen. Op een zeemansgraf staat nooit een houten kruis. Nou, dat is iedereen, hè? Nou, op een zeemansgraf staan nooit geen rode rozen. Op een zeemansgraf staat nooit een houten kruis. Nou, wat hebben we? Truien. Truienspierentjes. Maar dit gaat net oer. Nee, dit is de vis wordt duur betaald. Ja, die eerste prijs dat je auto hier, dat kan wel eens wat dreigen worden ook dit Ja, dan moeten we het beter doen. Ja. Maar hiervoor zaten wij voor de eerste keer begonnen. Dan gooien we net in het water en dan gingen we vis. Daar wisten we er helemaal niks van. En dan moeten we daar een beetje verstand van hebben. En dan gooien we net in het water en vangen we niks. Ja, we willen dat er net vol is. Nou. Ja, we zaten al van een week. Hoe had de collega's gewoon voeren. Een soort succes. Dank je. Ah, goeie. Wat
Nou, alsjeblieft zeg. Oh, wij zeggen in betochten, wat ben die twee aan het doen? De kastanjes vegen, hè? En jou help. Dat is mijn help. Tuurlijk. Mare wordt een beetje verlegen, geloof ik. En heel wat een goede help. Ja hoor, best. Een hele beste meid. Een hele beste hulp, hè? Ja. Maar zo nu en dan moet die oprit weer eens vrij. Dus. Nou, het begint er al aardig op de likje, nou ik het zo zie. Dacht ik, hè. Een beetje. Moet je nog wat kastanjes mee? We hebben bakken vol. Ja, is de BM haast leeg? Nou, bijna. Kijk, daar staat er nog één. En die is bijna leeg. En deze komt ook aardig naar beneden. Dus nog een paar keer vegen en dan is het clear. En Mare, is dit nou ook leuk om te dwan? Is het leuk om te dwalen? Hé? Jawel. Meer een veger als een prater. Ja, zeker weten. Je wordt een beetje verlegen. Nou, dan mag je hem nog maar even troosten. Zie je hem net langer ophouden. Succes! We zouden direct naar binnen voor een stukje pauze. Even lekker een bakje thee drinken. Dan kunnen we weer. Oh, neem even de bak mee. Neem jij de fiets mee?